Normaal gesproken ben ik natuurlijk elke woensdag live. In ieder geval, ik probeer elke woensdagmiddag live te gaan. Maar vandaag kan dat helaas niet. Nee, dus jullie krijgen nu een video te zien. Ik ben momenteel in Denemarken bij mijn broertje voor een paar dagen. Dus ik ben morgen alweer terug eigenlijk. Maar dat maakt helemaal niet uit. In ieder geval, ik kan dus nu helaas niet livestreamen. En daardoor heb ik nu een ander idee bedacht. Ja, we gaan namelijk het XXXL aflevering doen van Null Lost Bouts. Dat is natuurlijk een nieuwe serie die ik ben begonnen op dit kanaal. Ik probeer gewoon op een nieuw Brawl Stars account zoveel mogelijk trofeeën te halen. Ik zit momenteel op de 220 trofeeën. Nou is dat eventjes mooi. En ik ga vandaag kijken hoeveel ik erbij kan krijgen. Ik ga gewoon meer dan een uur spelen. Misschien een uur, misschien twee uur. En we gaan gewoon kijken of ik misschien minimaal de 500 trofeeën kan halen. En dan kunnen we gewoon twee nieuwe knokkers ontgrendelen. Namelijk de Bull en Jesse. Zou toch even leuk zijn. En misschien dat we ook nog wat dozen kunnen openen. We gaan het allemaal zien in deze XXL aflevering. Als goedmakertje, omdat ik niet live kan. Ja, dan hebben jullie toch nog een extra lange video. Maar voordat we verder gaan, doe even dat duimpje omhoog. 2000 likes op deze XXXXL aflevering zou top zijn, want het maken van zo'n video kost natuurlijk wel best wel wat werk. En vergeet ook niet te abonneren en dat belletje te drukken. Blijf je op de hoogte van mijn video's. En mocht je me willen supporten, gebruik de code BOOS en checkboos.nl voor Jan Boos aan je kleding. Maar nu is het genoeg zelfpromotie. Laten we maar beginnen. En wat ik eigenlijk sowieso even in deze video wil gaan doen, zijn al mijn knokkers naar de 100 trofeeën pushen. Want dat is zeg maar het aantal waar je nog tegen bot speelt. Dat is op zich wel chill, want dan is het niet zo heel moeilijk. Rosa is wel nice, die ga ik sowieso ook pushen. Maar ik probeer het zeg maar Barley, El Primo en Nita allemaal naar de 100 trofeeën te pushen in deze video. Dan ga ik in één keer van de 220 naar de 620 trofeeën of zo. In ieder geval naar de 100. En daarna gaan we denk ik ook nog wel een paar potjes doen. Zeg maar gewoon tegen echte mensen. Niet tegen bots. En dan gaan we boven de 100 trofeeën pushen. Want dan wordt het echt heel spannend. Maar ik had trouwens ook nog even een comment die ik wou behandelen. Namelijk deze comment van Monika. Die zei dit. Het zou leuker zijn als je met elke knokker één keer mag verliezen. Dat zou misschien wat leuker zijn. Laat me weten in de comments of jullie dat ook een goed idee vinden. Stel ik verlies één potje met Shelly. Dat Shelly dan is uitgeschakeld. En als ik bijvoorbeeld één potje verlies met Nita, dat Nita dan is uitgeschakeld en dat we dan gaan kijken hoe hoog ik kan komen. Of dat ik gewoon de oude regels hou, dat ik gewoon als ik één keer verlies, dat de hele serie voorbij is. Laat me weten in de comments welk idee jullie het beste vinden. En dan de comment met de meeste likes, die ga ik uitvoeren. Dus ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. Maar laten we eerst met Rosa gaan spelen. Ik zal eerst gewoon even knokbal doen, want tegen bots kan dat op zich wel. Alhoewel ben je wel een beetje afhankelijk van je teamgenoten, maar vaak kan je wel winnen tegen bots. Dus ik hoop dat dat nu ook gewoon gaat gebeuren. Ik moet dan niet op opnieuw spelen drukken. Want als je dat namelijk doet, dan kom je niet meer tegen bots. Dat is iets raars. En dan op de een of andere manier kom je wel gewoon echte spelers tegen. Dus daar moet ik wel rekening mee houden. Want als ik dat één keer per ongeluk doe, kan de serie ook gewoon meteen voorbij zijn. En dat moeten we niet hebben. Hier even super inzetten. Ja, met Rosa kan ik denk ik wel heel goed spelen. In knokbal. Hier, dikke trickshot, jongen. Boom. Easy game. Ja, dit pusht wat sneller als ik de hele tijd zeg maar solo showdown zou doen. Dus dat is wel het relaxte. Dus ik laat gewoon lekker de hoogtepunten zien. En af en toe weer een potje even tussendoor. In ieder geval, ik knip en plak redelijk veel. En dan, dan wordt dit gewoon een leuke lange video. Trouwens, ik was nog vergeten te zeggen, maar wat ik ook altijd doe met deze serie is laten zien dat ik inderdaad alles heb gewonnen. Want op het moment dat ik één keer heb verloren, dan moet ik dat laten zien. Want anders is het natuurlijk ook vals spelen. Anders kan ik het gewoon misschien bam skippen. En dan, ja, ik heb alles gewonnen. Maar dat ga ik sowieso niet doen. Voor degene die het zich afvroegen. Maar ik denk dat de meesten ook wel vertrouwen dat ik gewoon de waarheid vertel. En dat ga ik natuurlijk ook zeer zeker doen. Want anders zou het ook een beetje een domme serie zijn natuurlijk. Nee, hier even die twee killen. En dan kunnen we hier al scoren. Ja, tegen bots is het zo makkelijk. Dat slaat helemaal nergens op. Maar hey, om snel de trofee te pushen is dat natuurlijk wel eventjes heel erg chill. Nou, ondertussen zijn we lekker bezig met het pushen van Rosa. Ik zit bijna op de 100 trofee. Daar ben ik ongeveer een kwartiertje mee bezig geweest. Ja, je moet wat, hè? Je moet wat. We hebben trouwens deze boel ook al ontgrendeld. En hier hebben we ook opdracht ontgrendeld. Dat is nice, want dat wil ik natuurlijk hebben. Dat was ik al een beetje vergeten. Die krachtpunten ga ik wel inzetten op de boel. Ik wil namelijk al mijn knokkers een beetje gaan upgraden. Oh, trouwens niet de bol. El Primo, ik zat nog hier. Hier kunnen we de bol vrij spelen. Dat is natuurlijk een verschil. Dus de bol gaan we nu ook vrij spelen. Weer een nieuwe knokker erbij. Oh, ja. Ik denk echt dat we
gewoon de 1000 trofeeën kunnen halen zonder één keer te gaan verliezen. Dat denk ik echt. Maar we gaan achterkomen. Bol hebben nu vrijgespeeld, dus dat is mooi. Mijn opdrachten is nog chiller. Alleen heb ik nu helemaal geen opdrachten. Hoezo heb ik nu helemaal geen opdrachten? Of komen die opdrachten er nu bij? Nee! Oh, jawel, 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 jawel. Gelukkig maar. We hebben gewoon 4 opdrachten met Shelly. We hebben 5 opdrachten met Nita. Oh, dan kunnen we echt vet ver komen in de Brawl Pass. Dus dat is heel nice. Dan gaan we aan het eind ook wat opdracht voltooien. Ik weet het, goed gemaakt. Elke keer als we Knokker hebben gepusht naar de 100 trofeeën, mag ik aan het eind 2 grote dozen openen of 1 megadoos. Dat vind ik een goeie. Alleen heb ik nu al vet veel potjes gespeeld met Rosa. Alleen die opdrachten gaan we dan nu helaas niet meer halen. Maar we gaan nog even het laatste potje doen in Knokbal. En we hebben trouwens ook opdrachten in Knokbal. Dus dat is ook nice. Oh, dit is wel even heel erg lekker. Dan kunnen we nu even tempo gaan maken in deze serie. Want door al die opdrachten kunnen we misschien ook de Romaanse Knokker van dit seizoen nog vrij spelen. Dat zou helemaal nice zijn als dat gaat lukken. Maar nul los. Let's go! Als het goed is, moeten we nu nog steeds tegen bots. Dat denk ik wel. Ja, dat ziet er wel zo uit. Ja, inderdaad. Dit zijn nog bots. Tom, kom op, teammate. Trouwens, al die potjes hebben we natuurlijk gewonnen. Kan ik zo meteen nog wel even laten zien voor de zekerheid. Mochten jullie mij niet geloven? Oké, ja. Kral, als jij eventjes gaat scoren. Of hier, paas die bal maar. Nee, dat doen deze teammates nooit. Op laag niveau zijn er nooit teamgenoten die gewoon de bal passen. Ze willen het altijd allemaal zelf doen. Maar oh, ze hebben nu gepusht boven de 100 trofeeën, dus dat is nice. Maar we gaan zoveel opdrachten zo meteen voltooien. Dat is heel nice. We mogen dus 2 grote dozen of 1 megadoos openen. En we hebben helaas geen megadoos die we nu kunnen vrijspelen. Dus dan gaan we 2 grote dozen openen. Let's go. Grote doos nummer 1. Oké, geen Knokker, maar dat maakt niet zoveel uit. We krijgen wel 20 keer de bol, dus die kunnen we dan gaan upgraden. Volgende. Nee, weer geen Knokker. De kans op Knokkers is namelijk best wel groot, omdat dit natuurlijk een nieuw account is. Maar welke Knokker zullen we nu even gaan pushen? We hebben Shelly, die hebben we al gepusht naar de 100 trofeeën. We hebben een nieuwe Knokker. Dus als Bol, El Primo, Barley of Nita. Gewoon eentje waar ik de meeste opdrachten van heb. Nita heb ik er 5 van. El Primo heb ik 4, Bol 3. Oké, van Nita heb ik het meeste. Dus ik ga nu gewoon lekker met Nita spelen. En dan gaan we al deze opdrachten eventjes voltooien. Dit is echt ziek. Kan ik Nita upgraden? Nee, dat niet. Dus we moeten het met krachtlevel 2 Nita doen. Maar dan gaan we echt vet veel opdrachten voltooien. En in Knokbal heb ik ook vet veel opdrachten. Dus die kunnen we ook voltooien. Edelstenengraai ook. Een duo hebben we ook. Die kunnen we natuurlijk ook langzamerhand gaan voltooien. Want dan kunnen we natuurlijk Knokkers upgraden. En dan is de kans op verliezen kleiner. Dus eigenlijk wil ik zoveel mogelijk Knokkers zo hoog mogelijk krijgen. Zodat de kans op verliezen het laagst is. Alleen is Nita wel een iets minder chille Knokker om hier te pushen dan Rosa. Want Rosa kan je echt mee naar voren pushen. En dat is bij Nita iets minder. Want je hebt gewoon wat minder levens. Dus dat is een klein beetje balen. Maar ik denk dat we alsnog hier gaan scoren. Ja hoor, ja hoor. Ja, dit gaat ook wel een eindje worden. Alleen, ik denk dat het iets langer gaat duren om Nita naar de 100 trofeeën te pushen dan Rosa. Alleen als het zo gaat, dan valt het ook wel weer mee. Hier weer even een trickshot. Kom op. Nice. Oké, eerste potje makkelijk gewonnen. Hoeveel damage heb ik nu gedaan? Ik heb in ieder geval potje gewonnen, dus dat gaat wel lekker. 2 vijanden verslagen. 11.000 damage gedaan. Dus dat is op zich nog redelijk wat. Herstel levenspunten, dat weet ik niet of ik die ga voltooien. Maar ik zie jullie zo meteen wel weer als we iets verder zijn. En dan laat ik gewoon weer lekker de hoogtepunten zien. En dan als we opdrachten hebben voltooid, ja, of dingen, dan zien jullie dat dus ook. Als het goed is, hebben we na dit potje 3 of 4 opdrachten in 1 keer gehaald. Dus dat is wel nice. Trouwens, damage doen hier tegen deze bot, dat is zo makkelijk. Hier, kom dan Poco, kom dan. Ik maak jou kapot. Ja, je kan geen kant op. Top, dan hebben we 2-0 gewonnen. Dan hebben we nu 5 potjes gewonnen. Dus dat is mooi. We zitten trouwens ondertussen op de 40 trofee. Dat is nog niet heel veel. Maar inderdaad, die 3 opdrachten... Oh, niet meer. We hebben 3 opdrachten nu voltooid. Dus dat is alsnog wel redelijk. Maar we gaan natuurlijk doorpushen met Nita. We gaan gewoon doorstrijden. We hebben nu speciale evenementen vrijgespeeld. Stampij in Superstad. Dat kunnen we nu ook gaan doen. En we gaan best wel snel omhoog, man. En die teamevenementen, die spelen we... vrij op de 800 trofeeën. Dat gaan we deze video niet halen. Maar ik wil sowieso ook Jesse vrij spelen. Dat is ook sowieso iets wat ik wil doen. Maar ik ga lekker doorpushen. Trouwens, we gaan hier ook lekker in de Brawl Pass. Want we gaan mooi snel vooruit. Dan hebben we hier zo meteen de megadoos vrij gespeeld. Maar ik zie jullie zo meteen weer als we rond de... Oh ja, ja, als ik rond de 100 trofeeën heb met Nita. En in de tussentijd voltooi ik nog wat opdrachten. Maar die hoeven jullie niet per se te zien. Dat zijn gewoon wat tokens die erbij krijgen. Dat is ook niet zo heel speciaal.
Ondertussen zijn we weer een tijdje verder en de Brawl Pass, jullie zien het, is al lekker bezig. We zijn al op de helft bijna van de nieuwe knokkenvang, dus dat is wel heel erg baas. Nog één potje winnen en dan hebben we alle potjes met Nita ook weer gewonnen. Ik zal zo meteen weer even bewijs laten zien. Volgens mij was ik dat net vergeten. Dat moet natuurlijk niet, want ik moet dat wel even laten zien. Maar ja, tegen bots, jullie snappen zelf ook wel, dan is dat niet zo ingewikkeld om te winnen. Maar ja, we moeten natuurlijk binnenkort ook alle potjes spelen tegen niet meer bots, want dan krijg ik gewoon allemaal knokkers die ik boven de 100 trofeeën heb. En dan wordt het een stuk ingewikkelder. Dan wordt het niet meer zo makkelijk als hoe het nu gaat, zeg maar. Nee. Oh, twee Nita's, jongen, met twee dikke beren. Kabam! En daar hebben we alweer dit potje gewonnen. Dus we hebben Nita nu boven de 100 trofeeën. En dat betekent ook dat we een megadoos mogen openen met megadoos Daryl. Ja, dat is wel een coole skin. Alle opdrachten heb ik dus voltooid met Nita. En bijna alle opdrachten ook in knokbal. Ik moet alleen nog wat levenspunten herstellen. Maar dat gaat niet zo snel met Nita. En helemaal omdat ik mijn knokkers nog niet heel hoog heb, gaat dat gewoon niet zo snel. Ik denk dat ik nu met El Primo ga spelen. Ja, dat is ook wel een zieke knokker. Die heb ik nog wel maar kracht level 1. Of kan ik El Primo upgraden? Dat kan ik. Dan heb ik hem kracht level 2. Ja, even al mijn knokkers een klein beetje upgraden. Barley zie ik trouwens wel tegenop om die te gaan pushen. Want Barley is zo shit, jongen. Dat is echt niet normaal. Maar we mogen nu een megadoos gaan openen. Dus dat gaan we natuurlijk zeer zeker weten doen. We hebben ook nog allemaal grote dozen en andere rewards. Maar dat komt binnenkort wel. Megadoos, de eerste van deze video. En we krijgen 5 resterende items. Ik heb wel eens gehad toen ik een nieuw account aanmaakte en daar allemaal doos op gingen openen, dat we met 5 resterende items gewoon een knokker kregen. Maar dat is nu niet het geval. Maar het kan dan wel, zeg maar. Het is niet als je dan 5 resterende items hebt, dat je gegarandeerd niks krijgt. Maar we hebben nu wel gegarandeerd niks gekregen. Wel wat punten, dus dat is prima. We krijgen nog 25 krachtpunten hier. En natuurlijk Jesse, die we binnenkort ook vrij spelen. Maar we gaan natuurlijk even doorpushen. Want ik wil meer knokkers pushen naar de 100 plus trofeeën. En dan gaan we binnenkort gewoon een keertje in de video allemaal knokkers gaan we allemaal spelen. En dan moeten we tegen echte mensen. Trouwens, dat ga ik aan het eind van deze video ook nog doen. Dan gaan we even 1 of 2 potjes spelen tegen echte mensen. Om de spanning gewoon eventjes op te bouwen. Want dan wordt het in één keer wel een stuk spannender. En zullen we nu edelstenen graai gaan doen? Want daarin heb ik ook namelijk allemaal opdrachten. Dat duurt wel iets langer. Maar dan krijg je natuurlijk wel allemaal punten erbij. Ja, inderdaad. We hebben echt vet veel opdrachten hier ook in edelstenen graai. Oké, dan doen we nu even edelstenen graai met El Primo. Hopelijk ga ik dan wel winnen. Dat hoop ik wel. Want als je met edelstenen graai een paar teamgenoten hebt die totaal niet meedoen, dan ben je nog veel minder lul als in knokbal. In knokbal kan je echt in je eentje tegen 3 bots winnen. Dat kan in edelstenen graai ook. Maar dan ben je iets meer afhankelijk van je teamgenoten. Dus ik hoop dat het goed gaat. En als ik de opdracht heb gehaald hier in edelstenen graai, dan ga ik ook gewoon meteen weer terug naar knokbal. Ja. Oh nee, nu ben ik trouwens weer vergeten om te laten zien dat ik alles heb gewonnen. Nee, dat moeten we na dit potje dan eventjes gaan doen. Ik laat wel even de laatste paar seconden zien van dit potje. En ik probeer natuurlijk ondertussen ook gewoon mooi veel damage te doen. Hier, jongen, boom, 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 boom. Jongen, dat is wel lekker. Want je moet volgens mij kills maken, damage doen. En als opdracht op deze manier gaat dat wel makkelijk lukken tegen dit soort bot. Nog een paar seconden en we hebben echt gigantisch veel damage gedaan. Dat is wel chillen met El Primo. Je maakt zo makkelijk kills hier op dit niveau. Dat is echt bizar. Maar dan ga ik nu even zo meteen natuurlijk de potjes laten zien van net. Maar kijk, ik heb 36.000 damage gedaan. Ik heb al 10 vijanden verslagen. Dus die opdracht gaat ook heel lekker. En win 8 gevechten in edelstenen graai. Ah, dan moeten we trouwens sowieso 8 potjes winnen. Herstel levenspunten, ja, dat gaat dus ook weer heel traag. Maar dat maakt in principe ook niet zo heel veel uit. Ik zal het even laten zien dat we inderdaad elk potje hebben gewonnen. Ja, jullie zien het. We hebben alles gewonnen. Eventjes snel doorheen scrollen als bewijs. En dit was trouwens van de vorige video. Maar we gaan door, we gaan door. We gaan doorstrijden naar El Primo boven de 100 trofeeën. En hebben al die opdrachten voltooid. Ja, het is niet echt lastig. Maar het moet toch eventjes gaan gebeuren natuurlijk. Oh, dit ziet er toch altijd eventjes lekker uit hoor. Hier gewoon in één keer 1000 tokens erbij. Qua de rest van de opdracht gaan we ook lekker. Trouwens, jij stel levenspunten. Daar ben ik nu ook rekening mee aan het houden. Dus waarschijnlijk ga ik die opdracht ook behalen. En dan moeten we nu nog gewoon 4 potjes winnen in edelstenen graai. En dan hebben we al deze opdrachten voltooid. Trouwens, als we deze opdracht allemaal hebben, dan hebben we zo meteen nog 2000 tokens erbij. We gaan zo hard. Kijk, nu ook weer 1000 tokens erbij. We zijn nu al bijna bij de 20. Oh, dit is nice. Dit is nice. Maar we gaan door. We gaan door. Het gaat trouwens veel en veel slomer, dat pushen van El Primo hier in edelstenen graai. Maar ja, ik doe het gewoon eventjes voor die tokens. Zodat we lekker ver komen in de Brawl Pass. En dan kunnen we gewoon weer een extra knokker ontgrendelen, waardoor we weer meer trofeeën kunnen krijgen. Is natuurlijk gewoon voor deze serie hartstikke goed.
Nou, ik zit ondertussen al op bijna een uur te spelen. Dus ik ben wel echt aan het strijden voor jullie voor deze XXL-aflevering. Want ik wil gewoon eventjes een flinke push maken. Zodat ik in de volgende aflevering gewoon lekker echt kan pushen tegen echte mensen. Waardoor de spanning wel wat omhoog gaat. Maar we hebben nog één potje nodig. En hierna heb ik gewoon de 8 wins gehaald. Dus dan krijgen we echt mega veel trofeeën. Trouwens, levenspunten herstellen en damage doen heb ik allemaal al lang gehaald. Het is... Ja, het stelt allemaal niet zoveel veel. Kom op! En dan gaan we weer. Die Shelly, die hebben we nu ook gekild. Maar even wat levenspunten herstellen. Oh, daar gaat mijn teamgenoot. Jongen, af en toe heb je van die teamgenoten die zo bizar slecht zijn op dit niveau. Dat slaat helemaal nergens op. Maar dat is ook wel weer grappig of zo. Ja, het is een soort van leedvermaak om te zien hoe slecht die andere mensen allemaal zijn. Oké, we gaan hier weer even die aanvallen. En dan gaan we nu die Barney aanvallen. En dan hebben we die ook gekild. We moeten nog 2 edelstenen en dan hebben we het gehaald. Hier komt de volgende. En dan moeten we natuurlijk wel even levend blijven, maar dat gaat denk ik ook wel lukken. Ja, we kunnen nu aftellen. Nog 15 seconden en dan hebben we dit potje ook gewonnen. En dan hebben we weer 2000 tokens erbij. En dan gaan we hierna even solo showdown doen. En dan gaan we dus op het eind nog even wat potjes doen tegen echte mensen. Dus niet meer tegen bots. En dan ben ik benieuwd hoe dat gaat. Ik wil in de... Oh, ik wou nog de laatste seconde in de lucht springen. Vind ik altijd grappig om dan... Als zeg maar, het potje af is gelopen, dat je dan in de lucht hangt. Maar kijk, inderdaad, we hebben nu... Oh nee, geen 2000. Maar 1500 tokens er weer bij. We zitten ook al bijna op de 500 trofeeën. Dus we hebben ook bijna Jesse ontgrendeld. Maar check dit dan. We zijn al bij 22. We komen in de buurt van Feng. Maar we gaan eventjes een solo showdown doen. Ga ik gewoon eventjes doorpushen met El Primo. Dat moet goed komen. Bij de 100 trofeeën gaan we weer even 2 grote dozen of een megadoos openen. Of wat andere rewards. En dan gaan we daarna dus even spelen met andere knokkers. Maar solo showdown vind ik persoonlijk wel wat leuker spelen. Alleen het gaat iets minder snel dan knokbal. Maar aangezien we nu ook allemaal opdrachten hebben in solo showdown, dan gaan we dit natuurlijk eventjes mooi doen. Ja, dan kunnen we mooie opdrachten voltooien. En dan gaan we natuurlijk richting Feng. Ja, dat zou wat zijn. Gewoon echt in 1 aflevering van bijna 0 naar in 1 keer naar 30. Gewoon in, qua de Brawl Pass, zeg maar. Die Rosa, die kunnen we gewoon aanvallen, want ja, die gaat mij toch niet kunnen killen. Ja, dan gaan we gewoon even snel opdrachten voltooien qua damage doen en kills maken en zo. Maar ik denk dat dit potje wel goed moet gaan komen en dat we deze gaan winnen. Oeh, daar is een andere El Primo. Kom dan, jongen. Kom dan. Kom dan. Nee. Geen super inzetten. Ik wil die kill maken. Ja, dankjewel. Of als die andere El Primo nu weer wat levens erbij krijgt, kunnen we die nu weer gaan aanvallen. En dan doen we weer opnieuw veel damage. Dus dat is wel nice. Ja, dankjewel. Dat is toch eventjes chill. Hebben we deze ook gekild. En dan is er nog 1 iemand over. En dan hebben we dit potje makkelijk gewonnen. En volgens mij heb ik dan rond de 70 trofeeën of zo met El Primo. Dus dan gaan we ook met El Primo al richting de 100 trofeeën. Maar dan moeten we even de laatste tegenstander zoeken. Want die zie ik nergens. Dat is zo irritant. Af en toe verstoppen ze zich. En dan moet je gewoon helemaal rondzoeken om te kijken of je ze kan vinden. Oh, daar zat hij. Hij zat daar verstopt. Hij zit hier zo. Kom ik dan, hè? Kaboom! Ja, dan moet je daar maar niet gaan verstoppen. Dan wordt het wel heel makkelijk voor mij. Top 10 trofeeën erbij. En we hebben schade, we hebben vijanden killen en weer 5 gevechten. Dus ik denk dat die opdrachten allemaal wel gaan lukken. Misschien niet allemaal met El Primo, maar anders misschien binnenkort met de andere knokker. Oh, we hebben een nieuwe knokker ontgrendeld. Ja, ja, het is zover. Dan gaan we Jesse ook ontgrendelen. Die krachtpunten ga ik inzetten op... Oh. El Primo zet ik ze wel in. Want dan kan ik die upgraden naar kracht level 3. Nog even een knokdoosje erbij. Niet, daar kunnen we trouwens ook upgraden. Maar hier is ze dan. Jesse! Hey. Weer een nieuwe knokker erbij. De volgende knokker op trofeeënpad. Dat gaat trouwens wel een tijdje duren. Die krijgen we pas bij de 1000. En daarna pas 2000. En daarna pas 3000. Dus om de 1000 trofeeën krijgen we nu pas weer een nieuwe knokker. Ja, op het duur komen we op een punt dat ik al mijn knokkers boven de 100 trofeeën heb. En dat ik alleen nog maar, zeg maar, kan spelen op het moment dat ik tegen echte mensen speel. Dus dat moment gaat wel echt heel spannend worden. Maar ik ga nog even 3 potjes doen met El Primo in solo showdown. En dan heb ik in ieder geval eventjes El Primo boven de 100 trofeeën. En dan mogen we daar dus weer wat rewards van openen. Ja, de laatste kill. En dan hebben we El Primo boven de 100 trofeeën. Dan hebben we even 300 trofeeën erbij gepusht. Sterker nog, we hebben er nog meer bij gepusht. We hebben trouwens nog 3 opdrachten in solo showdown. Weet je wat? Ik ga die opdrachten proberen te halen met Shelly
Zonder dat ik zeg maar tegen bot speel. Want Shelly heb ik ook al boven de 100 trofeeën. Dan ga ik dat proberen. En met Shelly heb ik natuurlijk ook nog een paar opdrachten. Oh, dat gaat wel spannend worden. Maar dit is wel nice. We hebben al 532 trofeeën gehaald. Zonder dat ik nog één keer heb verloren. Sterker nog, elk potje in solo showdown ben ik ook eerste geworden. Die ik heb gespeeld. Dus dat is ook wel erg nice. Kan ik Shelly trouwens nog upgraden naar krachtlevel 5? Dat zou misschien wel nice zijn. Dan heb ik 60 van die punten nodig. Hier heb je de 25, hier heb je de 50. Heb je er een van 75? Nee, dat dan niet. Maar we kunnen wel even wat punten inzetten. Ik zet deze punten even in op Shelly. En we kunnen trouwens wel eerst even twee grote dozen openen. Of hebben we hier een megadoos? Ja, we hebben hier één... Oh, we hebben gewoon megadoos. Dan ga ik een megadoos openen. Misschien krijgen we nog wat krachtpunten voor Shelly. Dat zou mooi zijn. We hebben trouwens 60 sterren items. En jullie weten wat dat betekent. Een nieuwe knokker. Jongen, we gaan zo hard. Dat is echt niet normaal. Misschien moet ik binnenkort maar gewoon een keertje in mijn vrije tijd alle knokkers pushen naar de 100 trofeeën. Want tot 100 trofeeën is toch geen probleem. Oh, en we krijgen nu 30 keer Shelly. Dus Shelly kan ik bijna upgraden. Maar welke knokker gaat het worden? Ik ben benieuwd. Het kan van alles zijn, want ik heb nog bijna geen knokkers op dit account natuurlijk. En het wordt Penny! Dit is een super zeldzame knokker. Mijn eerste super zeldzame knokker op dit account. En dat is Penny. En Penny is trouwens wel makkelijk te pushen in knokbal. Dus dat is op zich wel nice. Maar dan zal ik nog even 25 punten inzetten op Shelly. Of, nee, ik heb die niet. Ik zal trouwens dit knokdoosje ook nog even openen. Gewoon voor erbij. Even wat coins claimen. Ah, dan moeten we 50 punten inzetten. Ja, hier hebben we ook niet. Oké, nou, dan zet ik wel van 50 van die punten in. Want hieronder hebben we ook niks. Nee, dan moet het maar. Dan gaan we in ieder geval Shelly upgraden naar krachtlevel 5. Dan hebben we iets grotere kans dat we niet doodgaan. Want we mogen echt niet doodgaan. Oké, deze potjes ga ik eventjes helemaal opnemen. Want nu gaat het echt spannend worden. En ik weet het leuk gemaakt. Elke keer als ik nu een win haal, mag ik gewoon meteen een grote doos openen. Dus één win, nu met Shelly, is een grote doos. En dan gaan we eens kijken of we nog kunnen winnen. En we kunnen die opdrachten natuurlijk in solo showdown ook mooi voltooien. En misschien nog wat opdrachten met Shelly. Oh, dit gaat spannend worden. Let's go. We moeten dus nu oppassen. We spelen niet meer tegen bots. Dus het is oppassen. Geblazen. Ik heb ook geen gadget. Ook geen sterrenkracht. Het is chill dat die Colt de andere kant op loopt. Wat gaat hij doen? Wat gaat hij doen? We kunnen hem trouwens hier hebben. Oké, top. Ja, ik was even bang dat hij misschien, zeg maar, op afstand zou gaan wachten. Maar omdat hij zo dichtbij ging wachten, kon ik hem makkelijk killen. En dan is het wel makkelijk. Kijk, je hebt ook meteen een Fang, Edgar. Je hebt alleen maar goede knokkers nu in één keer erbij. Kunnen we die El Primo misschien killen? Kom hier. Kom hier, El Primo. Ja, we komen er net niet bij. Maar ik heb nu 4 krachtpunten. En ik ben redelijk sterk. Dus ik denk dat dit wel goed moet gaan komen. Ik zal even die beer gaan pakken. En als die niet daar iets dichterbij komt, dan ga ik hem pakken. Hier komt hij maar. Kaboom, boom, boom. Hoppa. Geen enkel probleem. Alleen het is wel echt oppassen geblazen. Het speelt zoveel minder chill dan zeg maar gewoon tegen bots. Ja. Oh, de vooruit. Kijk. Oeh, daar ging ik bijvoorbeeld al bijna dood. Bots zijn gewoon zoveel makkelijker. Ja. Maar dat is natuurlijk logisch. Maar met 9 krachtpunten moet ik dit nu haast wel kunnen winnen met Shelly. Ik ga nu wel even richting die Nita. Ik deed een schijnbeweging. Richting die bellen. Kom dan, Nita. Kom dan. Hier om het hoekje. En ja, nice. Dan heb ik weer een kill te pakken. En die beer gaat nu achter die bellen aan. Dus dat is ook nice. En Milo, wat ga je doen, jongen? Wat ga je doen? Ik ga hier om het hoekje staan. En dan hebben we... Ja, top. Dan heb ik nu een super. Dan kan ik hier staan. En als Milo dan om het hoekje vandaan komt, dan kan ik hem makkelijk pakken. Of ik kan nu trouwens sowieso wel gaan pushen. Ja, dat gaat sowieso wel lukken. Ik kan hier even achter staan. En dan boom. Easy game. Top, dan hebben we dit potje ook gewonnen. Dan denk ik dat we nu bijna alle opdrachten in solo showdown hebben voltooid. Ja, nog één opdracht richt 160.000 schade. Die hebben we nog. Dus ik ga proberen die ook te halen. En qua opdrachten met Shelly gaan we trouwens ook lekker. Dit is echt niet normaal. Wat is dit heerlijk. Oké, 122 trofeeën hebben we nu met Shelly. We zijn echt niet normaal omhoog gegaan. En we zijn al bij pad 25. Dus Fang, kunnen we binnenkort gaan vrijspelen op dit account. Maar ja, dan moeten we natuurlijk niet gaan verliezen. Want als we gaan verliezen, is het voorbij. Dan hebben we niks meer. En dat willen we niet hebben. Maar oké, we doen dit potje. En daar sluiten we deze video mee af. Dan heb ik gewoon een uur en een kwartier opgenomen achter elkaar. En ja, allemaal speciaal voor jullie. Heb ik allemaal voor jullie open voor deze XXL aflevering. Ik zal even een paar hits doen op die boel. Gewoon eventjes om mijn super langzamerhand op te laden. Want als ik mijn super heb, dan kan die boel namelijk niet zoveel. Kijk, dan kan je die makkelijk hebben van dichtbij. Kijk, je moet bij zo'n boel, dan kan je zeg maar naartoe lopen met Shelly alleen als je je super hebt. Als je geen super hebt, dan ben je echt gewoon meteen zelf dood. En dan ben je echt
echt kansloos. Dus daar moet je echt voor oppassen. Maar ik vind het wel echt leuk spelen op deze manier. Het is zoveel spannender dan als je normaal potjes zou spelen op dit niveau. Want nu moet je goed spelen. En we zitten nu in de top 4, dus nu is het goed gekomen. Maar stel, die boel had mij net gekild. Dan was het gewoon einde verhaal. Oké, hier even uitkijken. En dan kan ik hier nu even kills gaan maken. Ik zal eerst even die chat. Oh, die loopt nu weg. Dan kunnen we die Nita wel eerst gaan pakken. En no! Oh, nou, ik heb wel gewonnen, maar dit is het eerste potje waarin ik niet, zeg maar, eerste word. We zijn vierde geworden. Dat telt wel gewoon als overwinning, dat zien jullie ook. Dus in dat opzicht is het niet zo erg. Maar dit is het eerste potje waarin ik niet eerste ben geworden in Solo Showdown. Dus dat is wel een klein nadeeltje. Trouwens, we hebben nog een dagelijkse opdracht met Shelly. Win 3 gevechten. Dus we gaan... Oké, we doen nog één potje en dan ga ik even kijken of we dan nog wel eerste kunnen gaan worden. En alle tegenstanders, ja, die zijn ongeveer qua level een beetje net zo hoog als wat ik ben. En dat potje van net, oh, die komt er nog niet bij. Maar als het goed is, staat er ook gewoon positie 4 in het groen. Ah, dat kijken we zo meteen dan wel. We doen nu nog even één potje. En dan moet ik nu ook nog even in de top 4 komen. Niet verliezen. Ja. En dan hebben we 3 potjes toch gedaan zonder tegen bots te spelen. En dan ga ik nu, zal ik naar rechts, links gaan? Ik ga het gewoon doen. Ik ga het gewoon doen. Dan hoop ik dat die Colt niet irritant gaat doen. Kijk, ik heb ook een soort van shield, hè. Door die kistjes hier heb ik ook een soort van bescherming. En dat is natuurlijk ook chill. En nu kunnen we die Colt hebben. Ja, lekker. En dan heb ik ook bijna meteen mijn super. En dan hebben we ook meteen een paar krachtpunten. En dat is wel het chillen. Op dit niveau heb je vaak noobs waar je dit soort kills makkelijk mee kan maken. Maar soms heb je ook in één keer zo'n pro ertussen die gewoon op een tweede account speelt of op een derde account. En dan kan je nog wel eens een probleem hebben. Want dan kan het nog wel eens heel erg lastig worden. Oké, maar ik heb mijn super. Dus ik kan hier op zich wel rondlopen. Ja, oké, top. Dankjewel voor de gratis kill. Dat zijn weer 2 krachtpunten erbij. Maar we zitten nog steeds niet in de top 4. Dus we moeten nog steeds een beetje oppassen. Wat gaat die boel doen? Ga maar weg, jongen. Dan ga ik mooi even dit kistje pakken. En nu moeten we wel eerste worden. Als we nu niet eerste worden met 8 krachtpunten, dan weet ik het ook niet meer. Oké, hier is nu die boel. Ja, dat is een kill. Ondertussen wordt daar ook gevochten. Daar is een Colt en hier zit nog een andere Shelly. Dus daar moeten we ook even oppassen. Of wordt hij al gekild? Hij is bijna dood. We gaan gewoon... Zou ik mijn super hier inzetten? Ah, had ik beter niet kunnen doen. Nee, dat had ik beter niet kunnen doen. Want nu is mijn super weg. Hier even om het hoekje. En dan kunnen we hier weer even hits doen. Dat was het idee. Dat was het idee. Maar dat gebeurt niet. Oh, dan weet ik helemaal niet of ik nu nog ga winnen. Oh. Oké, ik moet even levens erbij krijgen. Hier even oppassen. En ik krijg in ieder geval weer wat hits van die Shelly. En heb ik die Shelly nu gekild? Net niet, maar ik leef nog. Oké, ja, dit is echt een stuk spannender dan al die potjes tegen die bots. En die Colt kan ik denk ik nu ook wel hebben. Moet alleen even zorgen dat ik ze super ontwijk. Ja, dat doe ik ook. Oké, dan kan ik hem nu hebben. Kijk, bijvoorbeeld die Colt, daar staat Mini. Dus dat is sowieso niet zijn hoofdaccount. Dat is zijn Mini-account. Maar ja, daar hebben we nu mooi wat opdrachten voltooid. Alle opdrachten in Solo Showdown hebben we nu gehad. Met Shelly zijn we trouwens ook mooi onderweg. Dus we hebben nu weer 700 tokens erbij gekregen. En dan zitten we op de... 26, oh ja, 25. Nog 5 paden te gaan. En dan hebben we Fang vrijgespeeld. Echt gewoon van de 5 naar de 25 zijn we gegaan in deze video. Dat is echt insane. En ook mooi wat trofeeën erbij. We zitten nu momenteel op de 558. Dus we hebben ongeveer 350 erbij gepusht ongeveer qua trofeeën. Dus dat is ook behoorlijk wat. Maar hey, dat was dit voor deze video. Bedankt jullie voor het kijken. En dan heb ik tot slot nog mijn mening te zeggen. En dat is natuurlijk... Oh nee, wacht. Ik wou nog even laten zien. Gevechtslog. Ja, we zijn vierde geworden. Maar dat is inderdaad goed. Ja, dat wou ik nog laten zien. Maar dat was dit echt. En dan heb ik tot slot nog mijn mening te zeggen. En dat is natuurlijk... Ik zie jullie later, baas. Jij vond deze video leuk, hè? Ik heb je wel door. Want ja, anders heb je ook niet gekeken tot het eind van deze video. Maar hey, dan heb ik nog een andere leuke video voor jou. Die staat namelijk hier. Daar kan je op drukken. En dan kan je nog een leuke video van mij kijken. En druk natuurlijk op het knopje hier. Dan kan je abonneren en blijf je op de hoogte van al mijn video's. En voor Bouwzuimer kleding, check natuurlijk bouws.nl. Hartstikke mooie kleding!